Terwijl Willemijn en de ploeg de landingsbaan verruilen voor het natuurgebied naast het vliegveld, ontmoet ik de broers Roger en Wouter. Zij geven hier trainingen om met een drone vogelnesten en reekalfjes op te sporen. Informatie die door boeren gebruikt wordt bij het maaien. Nou, veldleverik staat al boven ons hoofd, hè? Ja. Die laat zich alweer horen. Hier, nou duikt hij naar beneden. Hier voor ons. Oh, daar, ja. Hij kwam heel van boven, zo liet hij zich vallen. Ja. Wat Nou, staat het er? Zullen we hier maar eens leefgebied. gaan kijken dan? Leefgebied veldleverik. Gewoon een normale camera moet je gewoon kijken. Ja. En bij dieren in het veld, die zijn vaak goed gecamoufleerd, dus dat zie je niet. Dus je moet het op een andere manier moet je ze detecteren. Dus dat warmtebeeld, dat helpt je. Dat warmtebeeld helpt ons daar heel goed bij. Maar het heeft wel een klein nadeel, want je moet vroeg zijn, vooral in de zomer. Want alles wat warm wordt, is voor ons een signaaltje. Ja. En zodra we dan iets gevonden hebben, wordt er gelijk een tag van gemaakt. We hebben gelijk de coördinaat waar datgene zit. Ja. En dan kan de boer daar ook rekening mee houden. Hij ziet nu een nestje. Mag ik eens even zien, nestje? Mission start. Ja, dat is wel een duidelijk puntje. We gaan even checken. Ja. Kleine kuikentjes zitten. Kuikentjes, jongens. Ja. Kleine piepetjes. Ja. Leuk. Gaan we iets terug naar de We gaan naar de er weg? mooi met rust laten hier zo. Ja. Nou ja, het is geweldig om te zien dat het systeem dus werkt. Ja. Voorheen moet je echt wel heel dicht op elkaar lopen door het lange gras. En nu met die drone, ja, Ja. die worden minimaal verstoord. Deze type drone wordt ook gebruikt door weidevogelcollectieven of WBE, wildbeheerseenheden. Die ze ook gebruiken voor reekalverzoeken. En waarom worden er reekalfjes? Waarom moeten die gesignaleerd worden? Een reekalfje, als die net geboren is, dan laat de geit hem grote delen van de dag ook in het veld, in het lange gras. Want daar is hij veilig. En die heeft ook het instinct om te blijven liggen als er gevaar is. Dus die komen dan in een maaier? Die wil je, of in een, kijk, de boer zit er niet op te wachten dat het in zijn voer komt. Die vindt het ook vreselijk. Het is geen mooi gezicht als het in de maaier komt. En voor weidevogels geldt in principe hetzelfde. Je wilt het nest beschermen. 2 dagen geleden waren we op het land van een boer in de omgeving. Daar zagen we hoe een reekalfje vlak voor het maaien werd gered. Heb je hier wel een reekalfje? Dit is wel, ik denk wel hartstikke een reekalfje. Die ligt daar, zie je, de achterpootjes. En daar zit het hoofdje. De moeder houdt ons goed in de gaten. Een ree. Dat is groot. Zie je hem? Een grote reegeit. Oké, ik zal even iets harder lopen. Ja. Ik ga nu met gras om geen geur aan het reekalfje te krijgen. Gaat hij nu proberen het reekalf te pakken. Nee, oh, hij heeft hem. Ja. Het lijkt natuurlijk misschien een beetje zielig zo, maar het is natuurlijk het andere verhaal is dat hij in de maaien zou zijn gekomen. Dus, En door het roepen van het reekalf kan zijn moeder hem snel vinden. het geeft hem gewoon een hele voldoening. Ja. Nou, we hebben toch een reekalfje gevonden die dan niet in de maaien komt. En, ja, dat vind ik toch wel tof.